Zeeuwen maken zich zorgen over de gevolgen die het personeelstekort in de zorg mogelijk voor hen heeft. Dat maakt ook dat Zeeuwse inwoners eigenlijk wel wat onzeker worden over de toekomst. Wat als ik straks meer zorg nodig ga hebben, hoe ziet dat er dan uit? En verder in het nieuws vandaag. Poppodia cancelen optredens. En testlocaties per direct gesloten na fraude. Goedenavond. Zeeuwen zijn tevreden over de zorg in Zeeland. Maar over de toekomst ervan maken veel mensen zich juist zorgen. Uit onderzoek blijkt dat veel Zeeuwen vrezen voor langere wachtlijsten, grotere afstanden en minder keuzevrijheid. Veroorzaakt door het tekort aan zorgpersoneel. Als er niets aan gedaan wordt, zijn er over 10 jaar in Zeeland meer dan 2000 zorgmedewerkers te weinig. Dus dat probleem is gewoon enorm. We moeten iets doen. Dat er iets moet gebeuren is duidelijk. Maar wat dan? Daar wordt al jaren over gesproken. Maar volgens patiëntenorganisatie Zorgbelang Zeeland hebben de Zeeuwse patiënten daarin nog onvoldoende hun stem kunnen laten horen. Wij waren gewoon heel benieuwd naar hoe denkt de Zeeuwse inwoner daar nu zelf over? En waar heeft de Zeeuwse inwoner nou behoefte aan? Daarom werden patiënten- en cliëntenraden van Zeeuwse zorginstellingen vragen voorgelegd over hun beleving van de Zeeuwse zorg. En die is overwegend positief. De meeste Zeeuwen zijn tevreden over de zorg zoals die nu is. Maar ze maken zich vaak wel zorgen over de toekomst vanwege personeelstekorten die er nu al zijn of personeelstekorten die eraan zitten te komen. En dus moet er worden samengewerkt met de Zeeuwse patiënten om een oplossing te vinden. Het grootste probleem dat veel Zeeuwen nu al ervaren is dat er soms weinig te kiezen valt. Dat de wachtlijsten heel lang zijn om je bij een nieuwe zorgverlener in te schrijven of de afstand heel groot wordt, waardoor die keuzevrijheid heel beperkt is. Een mogelijke oplossing is meer gebruik maken van digitale middelen. Maar daar zit het merendeel van de ondervraagde Zeeuwen niet echt op te wachten. Een consult met je huisarts wat digitaal is of een wijkverpleegkundige met een VR-bril. En inwoners die zeggen, nou, daar hebben wij niet zo'n behoefte aan. Terwijl wij ook met z'n allen weten dat het wel die kant op gaat en dat digitale zorgtoepassingen steeds meer ingezet zullen gaan worden in de zorg. Voor Zorgbelang Zeeland betekent dat vooral werk aan de winkel. Ik denk dat het allerbelangrijkste is om dan te gaan kijken hoe kunnen we dan de Zeeuwse inwoners meer bekendheid en vertrouwen gaan geven met die digitale zorgtoepassingen. Een eerste stap richting een oplossing is volgens de patiëntenorganisatie al gezet. Het burgerberaad van de Zeeuwse Zorgcoalitie dat binnenkort van start gaat. 500 willekeurig gekozen Zeeuwen mogen meedenken over oplossingen voor het tekort aan huisartsen en verpleegkundigen, oplopende wachtlijsten en langere reistijden. Maar volgens Zorgbelang Zeeland is dat alleen niet voldoende. Wij gaan ook meedenken hoe kun je dan alle Zeeuwse inwoners bereiken. Ook de inwoners die wel hun zorgen hebben, maar die niet zo snel uiten. Daarnaast hebben wij bijvoorbeeld ook een digitaal platform opgezet voor mensen die wel digitaal vaardig zijn en die zeggen dat is leuk zo'n burgerberaad, maar ik heb daar helemaal geen tijd voor in verband met mijn gezin of mijn mantelzorgtaken. Dus door ons Zeeuwse burgers te horen en die te steunen en serieus te nemen en waar nodig te faciliteren, denken wij dat die vernieuwing richting de zorg zeker in gang gezet kan gaan worden. De oproep van Zorgbelang Zeeland is dan ook: praat mee, want de Zeeuwse zorg is van iedereen. De dode man die vorige week in zijn auto in het water bij Retrangement werd gevonden, is een man van 60 uit Sluis. De politie wilde zijn identiteit vorige week niet bekendmaken om privacyredenen en de mogelijkheid dat het om zelfdoding zou gaan. Dat is overigens nog steeds één van de mogelijke scenario's. Maar ook een misdrijf kan het nog zijn geweest. Een ongeluk werd al snel uitgesloten. De komende dagen worden nog diverse mensen verhoord. Ook is de politie nog op zoek naar getuigen die iets kunnen zeggen over een mogelijk verdachte passant op de weg waar langs de man is gevonden. Zeeuwse poppodia worstelen met de nieuwe coronamaatregelen. In principe mogen ze open blijven, mits het publiek een vaste zitplek heeft. De Spot in Middelburg heeft een gepland optreden daarom vanavond omgebouwd tot een zitconcert en de bar gaat om 8 uur dicht. Maar veel andere podia zien die aanpak niet zitten en schuiven alles door tot na 3 december. Dat hebben we mede gedaan omdat we mogen nog wel het een en ander, maar dat mag alleen zittend. En die aantal stoelen kunnen wij hier niet kwijt. Maar die beslissing levert de podia wel extra werk op. Er zitten wel wat kosten aan. En ja goed, het is natuurlijk heel jammer. En je moet alles weer gaan opschuiven of annuleren. Mensen contacten over hun kaartjes die ze hebben gekocht. Willen ze nog wel komen of willen ze niet komen?
zit een hele hoop werk aan vast en dat maakt het vooral irritant. De Zeeuwse mountainbike-competitie wordt voorlopig uitgesteld. Door de nieuwe coronamaatregelen vindt de organisatie het niet verstandig om nog wedstrijden in de wintercompetitie te organiseren. Daarmee gaat er een streep door het Zeeuws kampioenschap dat zaterdag gehouden zou worden in de bossen van Westerschouwen. Voor dit seizoen stonden er 3 wedstrijden op het programma. Of de competitie mogelijk later nog wordt hervat is niet duidelijk. En Terneuzen heeft geen locatie voor testen voor toegang meer. Spoedtest.nl, het bedrijf achter de enige testlocatie in de gemeente, wordt verdacht van het vervalsen van vaccinatiebewijzen en heeft geen toegang meer tot de corona-check-app. Er kunnen daarom geen afspraken worden ingepland voor testen voor toegang. Behalve in Terneuzen heeft Spoedtest.nl ook locaties in Middelburg, Goes en Vlissingen. En ongevaccineerde Terneuzenaren moeten nu een half uur rijden om zich te kunnen laten testen voor toegang tot bijvoorbeeld de horeca. De gemeente Terneuzen laat weten al in gesprek te zijn met een ander testbedrijf. De gemeente hoopt voor het einde van de week een oplossing te hebben. Hij kan het besturen niet laten, de 75-jarige Pieter Hazelager. Want na 35 jaar bij de vakbond zit Hazelager nu in de dorpsraad Borselen en de culturele raad. En zit hij ook in het bestuur van het Gilde van Vrijwillige Molenaars. En dat hij helemaal geen ervaring had met molens was snel verholpen. Ik werd gevraagd vanwege mijn bestuurlijke ervaringen. Ik was geen molenaar. En men zocht een voorzitter voor Gilde Vrijwillige Molenaars, afdeling Zeeland. En het is inderdaad, dat gaat om een vakopleiding molenaar. Dus ze vonden mij wel geschikte type voor. Dus ik ben gaan praten. En dat klikte goed met de overbestuursleden en dat ga ik dan doen. Maar ja, dan moet je ook wel een molentje een beetje onder je hebben. Dus toen ben ik maar bij dezelfde man terechtgekomen die mij had geadviseerd op die functie. Bij Jo hier in het dorp. En zo is het kwartje gevallen. Ja, in 96, 97 hier begonnen. Ja, niet meer weg geweest. Nee. Dat is maar één voorbeeld, want de culturele raad, Borselen, de dorpsraad bent u voorzitter van. En in uw werkzame leven was u ook districtsvoorzitter bij de vakbond FNV. Ja. Wat is dat met dat besturen en dat voorzitterschap? Ja, leuk. Ik denk een beetje in mijn genen of zo. Ik vind het leuk om te doen, met mensen om te gaan. Dat vind ik ook heel fijn om mee om te gaan. Ja, en ik vind ook, je kan ook nog een beetje een extra bijdrage leveren aan de samenleving. Je doet ook nog wat. Je kan ook achter de geranium zitten of thuis zitten puzzelen. Dan kun je denken, kan ik een bijdrage leveren vanuit misschien mijn kennis of ervaring om er dingen wat te gaan realiseren. Vakbondsbestuurders hebben wel de naam dat ze doorzetten, dat ze koppig zijn, dat ze ook wel eens met de koppen tegen elkaar staan als het gaat over directie en vakbondsmensen. Bent u zo iemand die gedijt bij steviger ingaan? Ik heb, steviger ingaan, dat moest wel eens. Nee, ik heb bij mijn afscheid van verschillende, ook directies en dergelijke, gehoord dat ik een veel meer pragmatische man was. Het is niet zo moeilijk om op basis van alle ideologieën de rode vlag uit de kast te halen en de rolle prikkeldraad uit te rollen. Maar het gaat om het scoren, wat haal ik binnen. Terugkijkend, tevreden daarover? Ik heb ook wel teleurstellingen meegemaakt, maar ik ben daar redelijk tevreden over. Ja. Ik kijk er met plezier op terug. Ja. Wel een zware tijd, heel zwaar, ook voor het gezin en de privésituatie. Maar ik kijk er wel met plezier op terug. Ja. Hoe ziet de toekomst eruit, de nabije toekomst? Zolang mijn lichaam dat prima vindt, blijf ik het wel lekker doen. Dat is heel leuk, ontspannend. Het is een stukje fitness voor me, je bent in beweging. Nee, ik ben nog niet toe om achter de geraniums te gaan zitten. Nee, dit gaat voorlopig nog wel door. Met de schoolklas naar een museum of andere culturele instelling kunnen omdat de provincie het vervoer betaalt. Dat is het idee achter de cultuurbus die nu bijna 3 jaar door Zeeland en daarbuiten rijdt. En met succes, want er zijn meer aanvragen dan er subsidie is. De PvdA in Provinciale Staten wil meer geld voor de bus, maar niet iedereen is tevreden over hoe die subsidie wordt besteed. Gratis met je klas vervoerd worden naar het Watersnoodmuseum, de bioscoop of de Zeeuwse muziekschool. Het provinciale project De Cultuurbus is daarvoor in het leven geroepen. Want de provincie wil dat scholieren cultuur kunnen snuiven en dat geld voor vervoer een probleem is. Ik weet dat uit eigen ervaring dat de hoge reiskosten die er dan bij komen, dan heb ik het met name over voortgezet onderwijs, een belemmering is. En we weten dat van oudsher ouders altijd in het basisonderwijs heel erg hebben ingesprongen om te rijden. Maar we kennen ook de wereld van vandaag de dag. Veel mensen werken allebei en hebben die tijd ook niet meer zomaar ter beschikking. Ondanks de coronaperikelen gaat de cultuurbus als een trein. In 2020 werden er met 174 ritten ruim 5000 leerlingen vervoerd naar 50 bestemmingen. In dat jaar werden al 343 ritten aangevraagd,
Maar de subsidie dekt gemiddeld 200 ritten per jaar. En dat gaat uiteindelijk wringen. Ja, het kan zijn dat er op dit moment zaken afgewezen worden. En we gaan in overleg met Provinciale Staten kijken of het in de toekomst nodig is dat dat budget opgehoogd gaat worden. 17,5%, oftewel €14.000 per jaar van de subsidie, gaat naar Cultuurkwadraat. Een stichting die tussen de busmaatschappij en de scholen zit. De kosten voor die bemiddeling vindt Forum voor Democratie nogal veel. Of die 17,5% van die totale begroting daarvan, die kan wat ons betreft beter richting het busvervoer voor de leerlingen. Wie je ook vraagt om het te organiseren, of we het nou zelf doen of een andere instantie, iedereen zal daar mensuren voor ter beschikking moeten stellen. Er werken hier genoeg ambtenaren in het provinciehuis. Waarom zouden daar niet één of meerdere ambtenaren die aanvragen kunnen beoordelen? Er worden zo'n 150 ritten gemaakt, 150 keer dit soort telefoontjes en afwerkingen, ook financieel. Ja, dat is echt te veel. Forum vindt het idee van de bus prima en wil eventueel wel meer geld uittrekken voor de komende jaren. Maar met een kanttekening. We denken nog even heel goed na of we voor een verhoging van het budget zijn. Te meer ook omdat we heel kritisch zijn op wat die stichting zelf opslorpt. Het is een succes. We ontzorgen en helpen de scholen om met hun leerlingen cultuur te gaan bezoeken. Ik denk dat dat voorop moet staan. En ik ga graag in gesprek met Provinciale Staten om te kijken hoe we dit financieel een vervolg kunnen geven. Er is nog budget tot eind volgend jaar. Voor die tijd moeten de staten beslissen hoeveel geld de bus in de jaren daarna krijgt. Het was 50 tinten grijs vandaag met het weer. Bewolking, miserig en mistig. En de maximumtemperatuur bleef ver onder de 10 graden. Vannacht dan neemt de buienkans toe. Morgen trekt die bui in de ochtend dan wel weer snel weg. En is het vooral in de middag overwegend droog. Bij een matige tot krachtige noordwestenwind wordt het rond de 11 graden. En dat weer blijft de rest van de week ook een beetje zo. En met dit vrolijke nieuws zijn we aan het einde van Zeeland Nu voor vandaag. Nog een fijne avond.